Ik nooit. Nee. Mensen vinden het leuk dat we langskomen. Het water vindt getig aftrek, de ijsjes vinden getig aftrek, maar het smeren dat zit er niet zo in. De meeste bouwvakkers broeken geen zonnebrandcrème, maar de FNV roept ze dochs op alle 2 uren te smarren. De bouwbedrijven zelfs beziek je extra volle mogelijk te waanzin de jitten. We moeten er gewoon om denken. Dat je genoeg drinken en het eten maar we beslissen net doorslaan. En ja goed, ik ga zo volle mogelijk de jongens naar binnen daar. Eens kaart. Wel lekker even zelf net. Lekker. Die hoort kouder mogen. Maar een tropenrooster zit er op deze bouwplaats net in. Ik had het voorsteld door de jongens, maar de jongens zeiden ja, dan maken we nog een uur eerder van huis aan. Je jongens net een uur eerder op bed, dus voor hun hoeft het net. De FNV is ontnota tevreden over wat ze aantreffen op de bouwplaatsen. Nou, wat we zien op de bouwplaats gelukkig tot nu toe is dat ze wel rekening houden met de warmte en het kalm aandoen. Ze rusten meer uit, ze nemen meer de koelte, ze zoeken de schaduw op en ze drinken inderdaad behoorlijk veel.